Studio F. Hier heerlijke vaart van een nieuwe run. En het is een prachtig mooie run. Meestal dit was zo'n punt. Geweldig mooi gedreven. En je komt er... Oh, waar die flip. My God, Ron! No blikheid. No maar eens commentaar. Oké. Ja. En er ook nog de quickflip en de Ossie en de Hinderstoder, Saalbach, Hinterklem, Mecklenburger, Verpommenflip. Ja, daar komt er nog een keer aan. En jongens, en die stijl, dames en heren, eerlijk van goed. Ja, de quickflip, de ollie. En die dames en heren, de halfpipe. Ja. En ik denk hier weer een fabuleuze skateprestatie van de heer Paul van Gorkum. Alias Gangster Robber, de skatekoning. Ja. Oh. Wim en wat? Skateboarden? Do? Nou, nee, ik net. Ik film je. Ik ben veel te oud voor dat zo'n spultje, hoor op. Maar wat voor spultjes dienen Jim dan vroeger? Nou, voetballen, ja, dat wist wel. Verstapperke, hoepelje, knikkerje, ticketje. Ja, jongens, de tijd had geen schoft. Huh? Nou, dat betekent dat de tijd al die trok gaat, hè? Dat er nooit eens even rest had. Ik bedoel, tja, spultjes die dit als jonkie die. Nou, die ben ouderwets. Nou, Appie, dat is helemaal net weer. Ticketje, voetbalje, knikkeren en dat soort dingen. Die was op het heden nog. Ja, en net te vergeten. Het oudste spultje en het leukste van alle 10. Toetje badje. Ja, Elske, 23, Monique, 24, Liane. Oh, ik ook geweldig Tuts, 24, Marit, 26, Sylvia, 20. Safvolle jong. Johanna, 34, Maaike, 34. Ja, maar Karen. hoe ken het nou? Die vrouw die ken ik al net en wij zitten toch in dezelfde klas. Ja, jongen, iets maar beter opletten maken, hè? Evelien, 34, Fleur, 37, Sylvia, 28. Ho, die haast al niet, die telt net. Pink Floyd. Maaike, ja, dat vind ik onder de tel kwijt. En dit is Erik Pruts. Dit is Pink Floyd. Dit is Erik Pruts. Proper Education. Een dikke hit van Winter. Dit is Pink Floyd uit de film The Wall. Jongetje Son. Nee, ho, Jim, ha, allebei de gelijk. Het is een nummer van Eric Preach, maar het is een cover van Pink Floyd. Jongetje, zo'n zondag. Toen zijn wij nou jong van de baan. Ja, ik hem wel. Appie. Wijs Mieke. Oh, zet koffie. Jongetje Son. Zit in de kracht van je leven. Jong. Sterk als een beer. Roeg. Alle famkes zitten achter me, jongen. Ik moest er van mij afslaan. Sloegen je op vrouw je? Nee. Bewijzen van strekken vanzelfs, hè. Zo, ik hoefde maar met de vingers te knippen als ze ronden van mij. Zo. Mieke, koffie. Als je denkt dat je zacht met vrouwen je omgaan kennen, van der baan, dan heb je het goed mis. Je kan een koffie krijgen, als je dat wil. Maar vrij het eerst fatsoenlijk. Nou ja, het wie je dit persoonlijk bedoelt. Krijgen we nog koffie?
het weer net aardig van Jo van der Baaien. En volgens mij had Mieke Taal net haar beste dag. Ik heb thuis nog wat kleren uit de zon gereden. Zal ik die morgen eens mij nemen? Leuke kleren. Zonder. Oh, en Mieke, komt ze net even bij? Ja, we zitten hier krijgt zo gezellig te praten hier. Ja, dat hak je het, ja. Oh, nou, mijn stono. Hoe volle jongens daar stoottuten? Ian. IJs, maar... Nou, dat jouwt niet je leven. Tja, als je het geluk gehad had, hè, dat je in één keer in haar leven de grote leermoed had, nou dan moet ze haar de handjes tegenkniepen. Maar, wacht even zelfs. Mieke, maar doe hast nog toch geen verkering? Nee. Het is ik al heel lang lien. Oh. Wie een vakantie leefde. Ik ben met mijn zus in Frankrijk op vakantie en nou, daar stie hij op diezelfde camping. Rucht in oorhuis. Bertrand. Zij heet er. Bertrand. Oh, een mooie jongen. Hij bruine egen en een mooi donker hier. En een stem om in te verdrinken. Hij kon heel lekker eten hier en mooie verhalen vertellen. Hij wil leef. En hij kon heerlijk douchen en jongen en ja, hij weer geweldig. Nou, en na een week mast hij voort en doe ik hem nooit weg, jongen. En hoe lang is het lien, Mieke? Zie je hier, een 4 maand. Zie je hier, ja. Hé, zoen wij hem met voor haar vrienden kennen? Ja, wist. Wist u zijn achternaam nog? Chameu. Chameu. C-H-A-M-E-I-U. Nee, dit is hem net. Wacht even. Chameu. C-H-A-M-E-U. Nee. Nee, wacht even. Chameu. C-H-A-M-A-Y-O-U. Oepla, dit is hem. Oh, dit is Bertrand. Wat een stuk, hè? Hij is wel verloren. Mieke, show, hij is een bekend pianospeler. Vooral als een pianist. Wat romantisch. Oh, show. Show, je stiet zijn e-mailadres. Ik kan hem schreeuwen. Ja. Hé, bakkenburn. Hier een dag, hè? Ja. Hey, maar dan maakt jullie broek op. Ja. Ben je een echte hippie, man? Ja, kleer. Hi, man. Hey, man. Van de baan, maar ik vreet vrij. Vreet vrij? Maar vreet is toch zijn dag van de week, hè, Mieke? Maar vreet dan iedereen in het loon. Hij speelt een concert in het Concertgebouw in Amsterdam. Ik mat vreet vrij. Waar? Ik mat vreet vrij. Ja, dat is goed, Mieke. Maar nog maar net tegen dat we elke vreet... Nee. Wat praat je er nou om? Wauw. Zo, en nou had er haar een mailtje weer omgestuurd en daarin had er haar uitnodigen voor een pianoconcert in Amsterdam. Ja, hij koe haar naar wel zei en hij zegt aan u om maar met een moedje. Wil Mieke dat dan wel? L'amour c'est pour toujours. Je t'aimais tout le temps. Tu es très jolie. Viens, ma chère. Viens avec moi, s'il vous plaît. Mieke, hallo. Gaat het wel goed, meidie? Kindhaast, net wachtje. 3 dagen. 3 lange dagen.
Zullen we me nog kennen? Ja, vast wel. Hoe zegt ze eruit, zien jullie? Nou, ik heb een green rokje aan, meestal. En een green jas. En hier... Nou, hij zei nou. Nou, die dat bij die was koopt houden, Mieke. Hoezo? Nou, ontwikkelings die gaan altijd een trok, wist wel. Meestal veroordelen hij voor van tijd. Nou ja, oren kleden, oren smaak, stil. Nou ja, uiterlijk, wist wel. Wacht even weer. Even eerlijk, hè? Je vindt dat... Nou, ik bedoel dan mijn rokje en mijn... Zissers? Oké. Oké. Ik ga nog 3 dagen. En dat wie Fort Minor mij Where Did You Go? I Miss You So. En nou Mylène Farmer en zij zongt L'amour n'est rien. De liefde is net niet. Mieke, dat zoekt eruit als een dieetskop. Mieke, wat heeft op die in? Jongens, net zo schrikken. Dit ben maar potleerstreken. Ja, dat echte werk, dat komt nog. Wat bedoel je? Ik zit van de net ziekenhuis. Is het ziek? Nee, ik krijg een extreme makeover. Zo, hier haal je ze wat voort. En hier wat, zo. En ik twijfel nog een beetje om mijn noos. Maar Mieke, dan bist ook toch uw Mieke net meer? Eerlijk, kom op. Het zal wat afvallen. Oh, Bertrand, die weet haast net wat er shot. Hoe zei ze dat in Frans? Niet hard, geen skop. Maar Mieke, als je vanmiddag opereren was, dan moest Wieke met die holling verbonden. Wieken. Ja, Wieke. Zo dat oor is televisie, dat nemen ze alle keer in een paar weken op en dat is nooit man. En dan knippen ze en dan plakken ze het en dan bloeden maar een paar minuten van oor. Maar ik doe wel naar je kleren. En ik zal naar de kapper. Heel goed. Nou, doe Mieke. Ja, succes hè. Groeten om Bertrand. Ja, merci. Mieke, zet hem op hè. Hey, zet hem op. En voorzichtig, hè, Mieke, alle kikkers in de kloren naar het dak. Ja, komt goed. Hoi! Zou dat al hier wel klaar komen, jongens? Ja, boah, je wist wel Mieke die rent en die zo'n sletten tegelijk. Dat zeggen ze er fantastisch uit. Hè? Vond je hem net? Prachtig. Maar nou, alle kikkers in de kloren. Ontwerk. Dat Mieke nog vrij had, dat wij hier een beetje... Maar we nog net als verrassing een lief feestje voor haar bouwen. Had ze wel wat zin in, hè? Leuk. Maar slingers en taarten, zo. Vind ik wel hartstikke leuk. leuk. Ja, ho. Maar wat dat ze nog voor de weer verkeerd krijgt bij de organist? Nee, pianist. Nou, dan neemt ze hem toch gezellig mee. Dan wijzen we dan een dubbelfeestje voor haar en dan volgen we een rijenfeestje. Van de baan. Ik ga een hele mooie opdracht voor jou. Kom maar in, Mike. Kom Voor mij? Ja, kom maar in. De baas vindt dat wel. Alle kikkers in de kloren, wat krijgen we nog? Nee, vlierbedekking. Nee, dit is een rare loper. Ja, dat binnen al die sterren gewend, hè. En Mieke aan de hand van een beroemde pianist, dat moet dus wel echt een goed celebrity koppel wezen. Ja, zelf. Oh jongens, ik bedenk niet in, we gaan geen drinken. En wat drinkt een gitarist? Ja, dat is champagne vanzelfs. Oh, ik ga even leven. Banzai! Hoi, daar ben ik het dan. Ja,
komt. Daar is hij. Mieke! Hoe is het je leven? Waar is de violist? Daar had hem met mij om. Nee, hij zegt... Nou, hij herkende me net. Nee, hij is 3 keer stralen me voorbij doen. Oh ja, ik was eerst neer te zes verzels. Oh, wat stom je! Nou ja, ik ben letter wel op hem aangegaan. En toen woord... Nou, toen jodde me net. Tu n'es pas ma chère Mieke? Wat? Doe bist mijn leven Mieke net. Maar koest hem net aan het verstaan krijgen, dus toen Mieke wel bist. Oh, jawel. Oh, jawel. Doe zei er. Il y a longtemps, Mieke. Het is lang lien. Tu es changé. Doe bist verroren. Je préfère la Mieke d'autrefois. Ik haal even de Mieke van je tijd. En doe? Doe? Toen zei ik... Ah bon, Bertrand? De tijd houdt geskoft. Als toen mij net hawost zat ik nou bin, dan hoef ik die ik net. En doe ik zo voortdoen. Salut! Bravo! Alle kikkers in de kronen! Bravo! Ja, Bravo! Let ze maar die rare veranderen. Ja, mooi jongens. Wat doen we nog met de taart? Hij moet die heel nog voor mij maken. Ja, en voor de trompetist. Nou, dan krijgt Mieke gewoon het twaarstikje. Ja, dat had ze wolfens hier in je leven. Merci! Nou, Mieke, ik moet wel even zeggen... Ik vind dat een geweldig iets, jongst. Je zou wel even in mijn dingen dealen. En hier dan net bij een Franse pianist. Nee, mezelf net. Wow.